Nou, hartstikke leuk dat je mij weer sjoggen naar een video. Ja, op de achtergrond zit mijn auto daar. Die moet even uitlijnd worden. Dus daarom ben ik even in Dokkum, want daar zit de uitlijnspecialist. Ik zit trouwens wel, dat ben je Dokkum had een specialisten zoeken, want dit gaat dus om de uitlijnspecialist. Wat is een de meubelspecialist. Wat een bedrijvigheid hier in Dokkum. Nou hier ik via YouTube nog een post verstuurd waarin ik in vragen ga om welke vragen mag je nou stellen in Dokkum. Nou, daar ben wonderwel ik nog reacties op aan. Kijk, ik zat trouwens richting het centrum, Jadel? Ja, hoe het wetter en al links. Hoe het wetter en links, hè? Ja. Hallo mevrouw, mag ik je wat vragen? Jawel. Ja, wat vind je ervan dat er een nieuwe McDonald's komt hier in Dokkum? Prachtig. Ja? Super. Goeiedag. Wat vind je ervan dat er een McDonald's komt in Dokkum? McDonald's. Ja, McDonald's. Ja, ik vind het prima. Prima? Aan de ene kant prima, aan de andere kant. Ja, vooral als ik kwal ben. Kom je ook zelfs wel eens binnen McDonald's? Nou, zelden. Wat is jouw favoriete gerecht binnen McDonald's? Nou, ik kom er haast nooit. Als we er komen, dan nemen we een hamburger. Ja? Met kroket. Of een kroket. Oh, met kroket. Vrouwenkroket. Ja? Ja. Je had wat meer doel, begreep ik wel. Ja. Oké. Maar je wil een blokje om, Chokbo? Ja, we keuren een blokje om. We beginnen elke dag met de keuring. En kom je hier uit Dokkum? Ja. Ja. Ja, want nou, ik maak een filmpje hier in Dokkum. En dan hebben meesten hier me vragen stelt van, kun je die vragen stellen om meestal in Dokkum? Ben je grutsker op je aankomst dan de gemiddelde Fries? Nee. Nou, Nee? wel gemiddeld in ieder geval. Wel Ja. gemiddeld? Ja, ik vind het wel fijn dat we in Friesland zitten. Ja, en is het dan ook al fijn dat je in Dokkum bent, in Friesland? Nou, ik ben hier al heel lang, maar het is, ik vind horen plakken echt wel goed, ja? Oké, maar Ja. je bent, hoe denk je erover? Nou, en winters vind ik het prima, maar zomers dan ben ik graag in Spanje. Oh, dat is geen Friesland. Nee. Je bent graag in Spanje? Ja. Oh, we waren met Spanje leuker dan Dokkum in de zomer. Nou, gewoon het klimaat. Oké. Wat is jouw favoriete plek om naar dat te gaan in Friesland? Nou, dat is meest naar de band aan. Dat is Ja. Ljouwert, Heerenveen En Oh. Akrum. en Ja, Akrum. Akrum. Akrum vind ik wel een leuk plek. Akrum is vind ik wel leuk plak, ja. Ja. Nou zei Stefan Berger als reactie op de post, die zei... misschien is net oer corona kwebbelje. Ik ben hier bij een vaccinatielocatie van de GGD. Daar ben ik geweest. Oh, daar ben je al West? Ja, daar ben ik wel geweest. Oh, je bent al gevaccineerd? Ja, een uur geleden al of zoiets. Oh, een oerlien. Hè? Een oerlien. Ja. Oh, een uur geleden bent u al gevaccineerd? Ja. Nou, hoe was dat? Gewoon niks aan de hand. Nee? Geen last van? Nee, geen enkele last. Geen bijwerkingen? Nee, Nee? natuurlijk niet. Oké. Ziet er zo uit dan... Nou, nee. Maar voelt u zich nu ook veilig? De zondag had ik me ook veilig gevoeld. Ja? Ik zou je zeggen waarom. Nou? Ik kom met heel weinig mensen in contact. Oh. Dus wat voor gevaar loop ik? Het enige dat ik wel eens met mensen in contact kom is in de supermarkt. Ja. U hebt geen vrienden? Nee. Nee? Geen familie? Ja, familie. In het zuiden van het land. Oh, oké. Ze wonen gewoon te ver weg. Gewoon te ver weg. Te ver weg. Ja. Maar goed, bent u nu wel blij dan met uw vaccinatie of niet? Ja. Of over een maand nog een keer. Hè. Oh ja, ja. Ja, ik weet, ben je nu nou wel een beetje... Ja, je zult nu wel veiliger zijn dan, toch? Kijk, als ik hier de weg oversteek en ik kijk niet uit en er onder een auto komt, Heb je er niks meer aan? dan heb je niks meer aan de hele vaccinatie niet. Dus Nou, voorzichtig dan maar. ja, goed. Oké. Het beste. Ja, het beste. Denk het al. Wij erom winnen. Ja, best. Dank u wel. Laat ik even zwaaien. Ja, dat mij wel, hè? Ja, hallo. Hallo. We hebben gevaccineerd. Ja. Ja, maar geef je dan ook nog meer risico nemen? Nee hè, Nee? ik hou 51 en voorzichtig. Wat zei je? 51 en Oh, voorzichtig en ja. kapken op hè. Ja. Maar hoe wie de prik? Viel dat ik Ja, niet veel zeer? taai hè. Ja? Ja, stel niks voor hè. Nee, of ben je gewoon zo'n hudden hier? Nee, Ben je gewoon een roebaas? nee, in dienst had je meer gaan vroeger hè. Oh ja, dat is wie. Ja, dat is misschien Mindere lang prikken hè, pokkenprikken en dergelijke. Nee, hè? lien. Ja. Dat is misschien lang lien, hè? Dat je misschien nooit weer van Ja, dat is aardig lang.
Ja. Lien, Die net zei ja. Die net zeggen? Nee? Nee, die net zeggen. Geen pine? Nee, Ja, ja. ja. En nou dan? Vind je hem ook veilig? Nog net. Nog net? Natuurlijk net. Wat dan? Ja, dan de tweede maar dan komen. Oh, de tweede. Maar ik dacht, maar de eerste ben ik al heel eind. Oh, We beginnen er. het begin, het begin. Oh, dit is hier beginnen maar. Ja, zo is het. En gaan we ook dingen oors doen? Nooit je een prik, hè? Nog net. Wij zijn wel heel voorzichtig. Ja, hè? Ja. Ja, dat Zonder is ook meer. benauwd. Nou, Ben ik al 4,5 fort? Ik ben het benauwd, maar ik Nee. neem alle voorzichtigheid in acht. Zo genoeg. Hè, je moet eens een blik in een ziekenhuis doen. Hè? Niet op iets heel eten. Nou, dan kom je wel tot andere gedachten. Ja, misschien kan het nog wat er ook in. Je dus zei van, nou dwar ik wel ergens delta gaan bij een jeetje, in plaats van dat het eerst misschien net dwarren. Nou, nee, dat is ook nog niet waar. Nee? Nee. Ik wil eerst de tweede komen. Ja, want Joran nog steeds mijn molkap op en... Oh ja! Ja. Ja, dat is Dat natuurlijk komt zo. omdat ze mooi is. Nee, maar dit neem is wel weer, dat is wel weer. dit nemen jou net op. Hè? Ja, ik neem het op, ja zeker wel. Ja, maar je moet het net uitzenden. Wat dan? Ah, nee, dat volgt net graag. Nee, hè? Wie hoe het in de publiciteit op deze leeftijd? Ja, had het mijn leeftijd te maken dan? Nou, werden we zo'n Omroep Max er dan, denk ik dan. Ja, Dan is iedereen op leeftijd die erop komt. Ja, maar die maakt ze wel leuk. Die had wel Hè? leuk. Die had wel leuke Ja, programma's. nou, je bent ook voor al mensen in de jongeren. publiciteit dan net. Die ben ik geen tridder meer. Nee, dat is weer. Die Jan Slachter, dat is ook al wat man. Ja, Toch? nou goed Weet ik niet, zeggen. maar. Goed Ja, zeggen. zei Ja, hij het zit er, hij zit er nog wel jong uit. Ja, is het Hè? ook? Ja, wel jong. Nee, maar ik vind die had een mooi programma. Nee, maar waar komt het op? Ja, ik ga een YouTube kanaal, dat heet De Frieske Vlogger. Oh, De Frieske Vlogger. En ik neem wat er door de provincie ging wat heen en dan vreeg ik de meesten op steden vaak even wat ze met douane binnen of wat er kwijt gebeurd is. nou, Ja. ik vind het een keurige locatie. Ja, is het een keurige locatie? Had je nou deze locatie zien voor jou moesten, deze vaccinatielocatie? Nou, gewoon jochen. Een jongen? Ja, ik weet niet hoe die oren binnen. Je bent net bij horen vaccinatielocaties West. Nee, maar het is wel heel goed regelen. Dat is Ja, Ja? wel en perfect. vriendelijke ja. mensen. Oké. Ja, echt Ga weer. net raad zien hoe die. Daar zitten. Nee. De bam, zo prikken in. Er win geen onderwijzers bij. Ja, wie ik onderwijzers bij. Als ik onderwijzers bij ben, is het vaak gezellig. Ja. Wanneer? Is dit jouw beroep? Ja, dit is mijn beroep. Ja. Nou, veel meer is mijn beroep. Maar ga je oors geen werk? Nee, eigenlijk net. Ik film alleen maar. Nee, maar zeggen, Ja, maar dat is echt werk zien werk. Ja. wat had het nou voor toegevoegde waarde? Ja, dat weet ik eigenlijk niet. De showmeester, die vinden het Nee. mooi. Ja, maar waar krijg je jouw geld voor dan? Ja, nou, advertenties. Hè. Dan zetten ze advertenties voor het filmpje en dan kregen we geld voor. Ja. Ja. Dus een makkelijke manier van vertellen. Nou, net heel maar vol, nooit- hè. Dat gaat net mooi, Ja, hè. maar dit- Ik ben net Rick. Doe brekst het letteren brekst wel al, hè? Wat? Dit komt er net al een keer op. Ja, ik kwam er al hier op, joh. Komt wel weer op, jongen. Ik film met Troy, hè. Ik film met Troy. Je net erop willen, maar ik heb er maar voor rennen. Nou, Even naar de vaccinatie daar. Nee, Oh, nee, maar we kwamen even Dokkum, we zijn even een paar dagen op vakantie. ben je op vakantie? Ja, In Dokkum? ja, natuurlijk even lekker joh. Ja? Is dat mooi? Is dat leuk, Dokkum? Schitterend. Ah, dat zou je niet weten. Waar gezellig. Ja, ik ben niet geboren, hè. Dat wou ik zeggen. Ondanks Nee, alles joh. gesloten is, vond Ja. ik het toch gezellig. Lekker Nee, ik heb zo, hem vorige week thuis al gehad, dus de eerste. Oh. Dus daar heb ik alle pijn mee. Voelt u zich nu ook veiliger dan? Ik heb Pfizer gehad, Oh, Pfizer. maar god jongen, die arm, Ik een beetje die kant op. die gaat ruim een week aan de klungel eigenlijk. Oh ja, dat is Ja, wel wat toch last wel. van. Dag een paar dagen, maar het is Ja. toch irritant. Maar voelt u zich ook veiliger? Dat u denkt van, nou, ik heb nu die prik gehad, dus ik ga nu Nou maar moet je ergens luisteren, ik anders heb vorig jaar kantje boord gelegen. Met een dubbele longontsteking en, Ja. en een grote buikgriep. Ja, lag kantje boord of Ja. niet dan? Ja, daar was er echt goed ziek van. Maar daar ben ik zo van geschrokken. Het helpt ook tegen de longontsteking. Dus vandaar dat ik het toch gedaan heb. Ja, Dus. toch gedaan. Want waar had u getwijfeld dan over? Van, moet ik wel een Anders vaccinatie had ik denk dat ik nog een jaartje. Oh. Gewacht had. ja. Nee, maar ik denk dat ik nog een jaartje gewacht had anders. Ja, hè? Oh, Ja, sorry, dat even heb, kijken, ja aankijken. zoals ik vorig jaar gelegen heb ik toch even de doorslag Ja, gegeven. hè? Dus je moet er, ja.
willen er toch allemaal van afkomen, of niet? Ja, nee, zeker. En ik kan me vooral voorstellen, nu ben ik wat jonger, dus dan maak ik misschien iets minder zorgen. Maar wat Ja. u zegt, als je met een dubbele long, Ja. wat het ook was inderdaad, als je dan komt te liggen, ja, dan is het wel Was een je groot even- risico, hè? In het ziekenhuis gelegen, ja. Altijd uitkijken, hè? Ik word naar 80, dus nou ja, dan moet je toch een beetje voorzichtig worden. Nou kreeg ik wel een reactie op een van mijn filmpjes van iemand die zei, nou moet je niet weer over corona beginnen, want de mensen willen nu ook wel wat positiefs horen. Dus misschien heeft u wat positiefs nog te vertellen. Ja joh. Altijd, hè? Ja, elke dag is positief. Joh. Ja. Ik zit er volop in de muziek en alle toestanden. Oh ja? Dus ja, Ja. echt wel. Oh. Dus met haar samen. We maken Dus, er wel iets. We begint maken weer er een wel iets En van. wat was dan de reden dan voor u om naar Dokkum toe te komen? Joh, ik vind het hier heerlijk. Ja, in Dokkum? Ja, Specifiek joh. Dokkum dan? Ja, Of, nee, hier Nou. gewoon langs het Waddengebied en Ja. die kant van Lauwersoog uit. We gingen er even een paar dagen uit, want thuis word je ook gek. Waar komt u vandaan? Want ik hoor natuurlijk een beetje een Gassel, zuidelijk bij accent. Kuik, bij Gennep die kant uit. Noord-Brabant. Oké. Dus, nee, maar hier is het ik heb hier veel gewerkt. Oh. Voor Doetinchem-pakket hebben we hier veel in de buurt gezeten, die zat hier ook. U kent de omgeving ook wel. Ik altijd goed. Echt leuk. Oh, Dus, positief hier. ja, Limburg. Dat is wel een positief verhaal, hè? Nee, gewoon, Limburg kwam je nooit, want dat vond ik, dat hoeven wij niet. Nee. Heel apart volk. Nee, dat trekt me Maar nog hier niet ook, toe, dat heb altijd leuk geklikt eigenlijk. Oh, Mensen bijzonder. zijn leuk en zeggen Ja, gedag hier en ook ouwehoeren een graag naartoe Ik beetje. zeg altijd wel dat mensen wat stug zijn, toch? Friese wat stug en zo, maar Nee. dat zegt u niet. Ik vind ze juist vriendelijk hier, want iedereen zegt je goeiedag. Ja, toch? Ja, Ja. Ik kom in Brabant en dat is dat niet. Nee, hè? Nee. Is toch Dat even vind ik toch anders heel dan... anders. ja, maakt niet uit, joh. Van harte welkom natuurlijk. Maar ja, We komen wel vaker terug hier. ja, van de hè? zomer komen we hier met vakantie weer. Ja, Dus komen we weer dat terug. is helemaal geen Maar punt. staat er in een hotel of zo? Of hoe Ja, moet ik het zien? van de Valk en Hardergrijp. Oh, ja, dat begrijp ik. Ja, Ja. een hotel daar. Maar die hebben nou ook... Texel ben ik van mijn leven een nood geweest. Die is er gewoon van de zomer even een goede week naartoe. Ja. Want die hebben daar de Pelikaan overgenomen. Op Texel. Op Texel. Ja, Texel ben ik nog nooit geweest. Dus Nee, ik ook Nee, niet. dat is Kom helemaal dan. goed. En je moet alles een keer in je leven meegemaakt ja, hebben. nou ja, hè. Dus, Texel dan ook maar, hè? Ja, maar precies. die is door de Van der Valk overgenomen. Dus, Oké. Oh. en dan komen we weer een weekje hier naartoe. Hè. Dan komen we er nou nog een keer hier naartoe. Nou, ja. Nou, hartstikke Dus leuk. anders Gaat het helemaal goed bevallen? komen, joh. Nou, bedankt. Ik kreeg een reactie van Viper. Die zei van graag even een lekkere lange vlog. Heerlijk om na te kijken. Je bent goed bezig. Bedankt Viper. Ik maak ze een extra lang voor dit, joh. Hey. Hoe gaat het met u mevrouw? Uitstekend. U probeert een beetje fit te blijven? Ja, geen probleem. Mijn vraag is aan u. Luistert u wel eens naar piratenzenders? Nee, nooit. Nee? Bent u bekend met het fenomeen? Natuurlijk. Ja? Piraten. Ja. Zijn er veel piraten in Dokkum of niet? Ik heb de indruk van wel. Ja? Ja. Hoe krijgt u die indruk dan? Nou, omdat ik soms mijn radiozender verdrukt wordt door wat anders. Oh ja? Oh, dat is wel vervelend. Dat is? Dat is wel vervelend zou ik zeggen. Ja, maar Kan ja, vervelend zijn. kan. Ja. En waar bent u nu onderweg naartoe aan het lopen? Eigenlijk nergens naartoe. Gewoon lopen, hè? Lopen om het lopen. En hoe lange afstand doet u dan? Nou, niet zoveel. 3 keer 3 kilometer per week. Oké, oh, dat valt Genoeg wel voor mee. mijn leeftijd. Ja? En bent u daar nog fit bij? Hoe moet ik dat zien? Daar blijf ik heel fit bij. Mag ik jou vragen waar dit voor bedoeld is? Ja hoor, ja, ik heb een YouTube kanaal, dat heet de Friesco Vlogger. Ja? En dan loop ik een beetje door Friesland eigenlijk. En dan vraag ik de mensen op straat eigenlijk waar ze mee bezig zijn. Daar komt het eigenlijk op neer. Oké. Nou, hardlopen dat dus. Ja, ja inderdaad. Blijven genieten van het mooie weer. Bij u is het ook wel een van de meest duidelijke handelingen, zou ik maar zeggen, om te zien waar hij mee bezig is. Hè? Ja, ja. Nou ja, wel, je kunt ook zeggen die vrouw fietst, maar... Ja, maar die is misschien ergens naar op weg. Ja, nou, u bent gewoon echt aan hardlopen is gewoon het doel. Het doel, hardlopen. En bij deze vrouw zien fietsen niet per se het Dan zou je einddoel. kunnen zeggen dat ze ergens naar op weg is. Hoewel, dat hoeft natuurlijk ook niet beslist. Nee, dat kan ook best. Dat Nee. zijn gewoon voor de lol. Met dit weer zou ik me ook best kunnen voorstellen. Vind je het ook een mooie tulpen, mevrouw? Ja, mooi tulpen. Toch? Mooi dat ze dat je door in dakken. Wanneer? Het zijn mooi dat ze dat je door in dakken. Mooi dat ze dat je door in dakken. Ja, Of vertel je in Fries? nee, ik ben hier net komen wonen in Friesland. Oh ja? Ja, U bent een nieuwe Fries. ja, soort van. Zou ik u een vraag mogen stellen, mevrouw? Ja hoor. Ja? Want hoe vindt u het hier in Friesland? Ja, leuk. Ik ben hier net een paar maanden Oh? komen wonen bij mijn moeder. Ja? En ja, het is een hele leuke omgeving. Leuke mentaliteit ook. En wat is de reden dat u naar Friesland toe bent gekomen? Ja, ik heb een tijdje in Amersfoort gewoond. En toen dacht ik van ja, ik ga hier een nieuw begin maken. Ja. Ja, Nou, en hoe bevalt het tot nu toe? ja goed. Ja, het is wel rustig nu met de corona, maar voor de rest
ja, het is een leuke omgeving. Ik kan eigenlijk niet anders zeggen. Maar ik zou zeggen Amersfoort, nou dat is wel een redelijke stad natuurlijk. Ja. Ook in de buurt van Utrecht, er zitten Ja. allemaal grote steden in de buurt. Maar dan is Dokkum echt wel een beetje, nou ja, laten we maar gewoon zeggen, het platteland. Ja, ja, dat wel. Maar ja, het is wel, het verschil is dat het daar heel druk is inderdaad. Maar ik hou ook wel heel erg van de rust. Dus dat, ja, dat kan ik hier wel vinden op zich. Ja, dat is hier wel toch, ja. Ja, ja. Maar in het Friese dan, de taal? Ja, dat moet ik dan nog meer onder de knie krijgen. Ga je het ook proberen of niet? Mijn moeder heeft wel een keuzes gedaan. Mijn stiefvader die vindt het ook echt een mooie taal. Dus ja, misschien ga ik het wel proberen hoor in de toekomst. Nou, ik ben bezig geweest met een audioroute. Ter Dokkum langs een aantal hotspots. Ja? En nou mag ik even checken of ik het al heel goed invoert, het systeem. Maar een audioroute, dus we kunnen nog wat jaren. Nou, nog net. Maar Oh. van al morgen goed is al. Oh. Ja. Dus ik ga van Joenen nog even voor, komt al hier even de puntjes op de i. Om het in te spreken of is het al Nee, insprutsen? het is al insprutsen. Oh, Het oké. alleen nog, met al iedereen goed in het systeem. En waar gaat die audioroute door dan? Bonifatius, bierbrouwerijen, dat weet ik niet. stadsjochten. Oh, Nou jeetje. ja, Zware kost, joh. Ja, zware kost. Ja, Is er eigenlijk een overhoring of niet? Nee. Het is dit zijn leuke feitjes. Leuke feitjes. En, je komt op mooie plakken in Dokkum. Bij jongens misschien ook wel net. Wat ga je wel mooi futuristisch scootmobiel? Is dat zo? Ja, vind je niet? Ja. Dit ziet eruit als komt uit de toekomst. Kom je uit de toekomst? Ja. Ja, hè? Dit is de toekomst. Dit is de toekomst. Ik zie het, ja. Prachtig. Ja. Echt Amerikaans. Ja. Ja. Amerikaans? Ja. Oh. Zo? Ja. En waar win je onderwijs net aan? Ik ga even naar de Bollendag. Oké. Even in het centje zitten. Zie je wat ik nog zo mooi vind hier in Dokkum? Dat ben die tulp meer. Dat is toch prachtig, machine. Het is blijkbaar is hier een stichting hier. Die heet de Stichting Dokkum Tulpenstad. Die wordt hier dan gesponsord door Autodijk. Maar die wordt ook gesponsord door bijvoorbeeld hier door Raadsma. IJzersterk voor de bouw. Die zwaar die gewoon voor je die tulpen staan hier. Dat is toch leuk? Vind je het ook mooi jongens, tulpen? Ja. Tulpen is mooi toch net? Ja. Of ben je van de tulpen? Jawel. Jawel? Ik ben net heel enthousiast moet zeggen. Nou, jawel. Doe je wat enthousiast over de tulpen? Heel enthousiast. Ja, doe eens heel enthousiast over de tulpen. Zeg ze van, ik vind die tulpen echt machtig Ja, mooi. tulpen zijn heel mooi. Echt Ja? prachtig, ja. Ik geef mijn Beppe altijd de tulp voor haar verjaardag. Oh, zo? Du bent echt van de tulpen. Het is Ja. wel mooi dat het... Bist du een tulpenman? Nee. Bist du een tulpenman of niet? Nee. Maar het is wel mooi blond. Ja, maar dan nog voor de video even kijken, best heel enthousiast op Nou, tulpen. ik ben tulpenman. Neemt u een tattoo? Nou, zie jij het, hè? Je beide? Ja. En wat voor tattoo neem je hem dan? Ik heb vlinder. Een vlinder? Ik heb bloem, mijn geboortebloem. Oké, en mag ik vragen waar die dan komt? Hier. Hier, oké, op hetzelfde plak. Maar Ja, wel wel ongeveer in dat hetzelfde. Orenhoorn, ja. Orenhoorn. En waarom een tattoo? Waarom? Nou, dat wil ik al heel lang. En dan weer de laatste minuut nog een plakje vrede toe. Ja, dat nou het is wie wel. staat ze hier nou op Insta, hier is nog een foto van, nou er is nog plak vrij, dus toen dachten we nou die hebben. Dus dat is de reden om een tattoo te nemen, erin een plak vrij. Ja. Leven maar Nee, Hè? nou, we hingen het al langer in de hollen, ja, dus Ja, ik hè? ben net heel impulsief bezig. En wat is nou, waarom was er graag een tattoo gaan? Wat betekent dat voor die? Ja, weet ik ook. Nou, daar hing het in de auto nog goed, want ik Ja? zei van ja, er is heel veel mensen vregen van waarom neemt dat, maar ja, ik neem het gewoon voor de leuk. Ja, ik vind het wel leuk. Ja. Dat is prima, toch? Ja, toen ik net een hele diepe Nee, betekenis. Hè? nee, nou dat is echt mooi, maar Ja, dat kan ook mooi wezen, maar dat is de volgende misschien. ja, misschien wel. Want het is vaak wat ze zeggen van als je niet in je haar, dan word je meer, hè? Ja, klopt. Ja, misschien wel. Sleeve. Nou, Nee. nee, dat Nee. niet. Nee, daar ben ik net zo van. Nee? Nee. Ja, je weet nog nooit waar het uiteindelijk op eindigt, hè? Nee. Nee. Maar vind je het ook spannend? Want ik bedoel, ja, het is natuurlijk wat zeker doen ook. Ik ga geen tattoos, hè, dus ik weet er niks van. Ik vind het nou net spannend. Nee. Nou, normaal ben ik altijd wel echt een zenuwpees, maar het valt me nou ook wat aan. Ja? Ja, ik had er meer zin in. Oké. Ja. Ik ben heel benieuwd. Maar ja, en hartstikke een soort al een ontwerp in nog. Wie is het ontwerp al of net? Ja. Oké, ja, zo, dan kost gewoon iets ziekje gewoon. Ja, ga ik gewoon een foto sturen steeds, maar van wat we ongeveer doen. Ja. En misschien wat groter of het liedje, maar... En nou doe je een vlinder. Is het omdat je nou een vlinderliefhebber bent, dan mag ik het zien. Nou, ik vind het wel leuke beestjes, maar ik vind het gewoon mooi. En ik hier een plaatsje vond. En dat vond ik gewoon een mooi plaatsje. En het was een vlinder, dus toen dacht ik nou... toen dacht ik, die mag wel haar. Die mag haar. Ja, nou, ik vind ja, bijzonder. Ik ben benieuwd. Want ik zei, ik kwam hier langs een tattoo shop erin, net meer verderop, daar toch? Ja, dat weet ik net, maar wij gaan daarheen. Oh, oké, daar is het dan. Ja. Oké. Nou, spannend. Ja. Wil ik grut dan hoe grut? Nee, Het is ongeveer vooraan, hoe grut ongeveer?
Zo? Ja, dat valt wel. Valt mij. Ja. En natuurlijk kennen we al een shirt hoe heen. Ja, hè? daarom. Dus- En Maar dat scheelt een beetje even, nog ja. oké, een beetje normaal. Ja, want ja, had je wel eens geaccepteerd. Hè? Dat maakt het zo net mis voluit dat je nou ja, je werkje ergens en je hand tattoo, dat maakt het net mis voluit, toch? Nee, dat valt wel daar inderdaad. Ik weet nog wel, ik werk vroeger en ze mochten niet een baard hebben. Maar dat is wel, maar dat dan Nee, wel. dat maar... mij ook gelukkig wel. Ja, ja. het gaat voluit met de wereld. Even lezen hoe laat het is. Nou, wij maar veel- nou ook in. Ja, natuurlijk. Ja, nee, ik wil je net onthouden van je tattoo natuurlijk. Hè? Nee, dat is wel jammer. Nou, succes hè. Ja, dank u wel. Ja, bedankt dit voor het gesprek. Hoi. Ja, Jere, wat te bestellen, Jere? Ja, bier een keer. Bier, kijk? Ja, wees. Oh, ik zit ja. Bier, vooral bier had ik het idee. Ja, zeker. Bliksem, heel rijen vol, Jere. Dokkum, hè? In de derde rij? Ja. Dus ik moet even achter ons sluiten, denk ik. Die dokkum, hè? Dokkum, voor de bier, Jere? Ja. Tilt die op van het bier, had ik wel terug. Jo, heb ik een bier besteld dan? Nee. Nee, wat heb je besteld dan? Dat moet net van mijn vrouw, hè? Een bakje koffie, hè? Maar je leven zo wat leidt door je vrouw? Dat is mijn baas. Ja, maar goed, je bent toch zelf baas? Ja, dat minst maar. Ja, dat denk ik In het bedrijf wordt zo. Nou, dat denk ik altijd wel. Dat bent een goede vrouw. En jouw idee in ieder geval al dat je de baas bent. Ja, wees. Ik show jou ben een Cambuur-fan. Ja. Denk ik tenminste. Maar volop rekenen. Ja, hè? Jazeker. En wat is nou het Cambuur-gevoel? Het Cambuurgevoel, dat is het clubgevoel van een Lietse club die groot wordt. Oh. Want we gaan je Heerenveen voorbij, denk ik. Je Heerenveen voorbij? Ja. Oh, de ambities ben we net al leeg, Erik. Nee. Je bent nog niet eens in de Eredivisie. Nee, dat zijn 6 punten, nee. 6 punten in Heerenveen, die hebben we al. Je kunt mooi zeggen. Ja, dat is kat in het bakje. Maar dan ben je er net, hè? Dan blow je net in de Eredivisie met 6 punten, hè? De rest ga je verliezen. Nee, we redden het wel op, jong. Wat denk je dat Cambuur wat de ziekje had in de Eredivisie? Jazeker. Ja? Bij het stadion straks, maar ze zijn. En trouw publiek, nee, dat komt wel niet goed. Hartstikke leuk dat je naar het filmpje gezien hebt in Dokkum. Vond je het leuk filmpje er een toe omheen? Moest meer zien, abonneer dan op de Frieske vloggen. En laat even een reactie achter. Bijvoorbeeld, hast nog een vraag? Wees toe van van, ik wil graag eens die vraag hoe de meest gesteld. Nou, zet die vraag dan hieronder in de reacties. Want dan kun je wel zeggen van, geen naar Fransje, geen naar Snits. Maar ja, als dat slaagt is een tweede, want ja, dan krijg ik even het vraag, hè? Of dan krijg ik deze. Dat is meer.